Hoi, ik ben Tom Lossing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. Rusland heeft dit weekend een terreurdaad gepleegd. Die hebben een raket gestuurd naar het centrum van de stad Sumy. En niet alleen dat, die raket was dan ook nog eens een keer voorzien van clustermunitie. Dus dan ga je een centrum van een stad bestoken met clustermunitie. Dat is een oorlogsmisdaad. Dat is gewoon terreur. En eigenlijk zou iedereen zich daartegen moeten uitspreken, maar dat is dan weer te veel moeite voor heel veel mensen. En ja, eigenlijk moet Rusland hiervoor gestraft worden, maar ook dat gaat helaas niet gebeuren. Waarom doet Rusland dit? Nou, ik denk dat het een boodschap is aan het Westen. Het Westen is namelijk vrij slap. Wij vinden oorlog heel erg, dat is terecht natuurlijk ook wel, maar we willen ook, we willen liever vrede. En dat is waar Rusland naartoe wil, dat wij in feite Oekraïne gaan opleggen, je moet nu gaan voor vrede. En je slikt maar je moet nu die Russen maar met rust laten. Dat hoopt Rusland dat wij dat gaan doen. En ja, ik hoop dat Oekraïne zo sterk is dat ze dat weerstaan. En dat ze zeggen van nee, wij gaan door met die oorlog tegen Rusland, want we kunnen die Russen nu verslaan. Rusland wint slag na slag, maar verliest de oorlog. Die slag die ze winnen, dag in dag uit, is weer de volgende bomenrij die ze dan veroveren. Ja, dat kost ze alleen zoveel dat ze uiteindelijk de oorlog gaan verliezen, net zoals ze dat eind jaren 80 in Afghanistan deden. En Afghanistan, daar gingen zo'n 100.000 Russen dood. We zitten nu al dicht bij 1 miljoen zwaargewonden en doden. 300.000 Russen zijn er zeker al overleden deze oorlog. Dus het is al veel erger als in de tijd in Afghanistan. Alleen, het geeft goed aan hoe belangrijk Rusland de verovering van Oekraïne vindt. Daar hebben ze veel voor over. In Rusland, in Moskou en het Kremlin, vinden ze gewoon dat Oekraïne Russisch grondgebied is. Lavrov heeft ook gezegd van de week, Odessa is een Russische stad. En Oekraïne is bezig om de Russische identiteit eruit te halen. Dat is natuurlijk duidelijk dat ze dus heel Oekraïne willen hebben. En dat is nog steeds het doel van Rusland. Dat lukt ze dus militair gezien gewoon niet, zelfs niet met de hulp van Noord-Korea en Iran. En reken erop dat er heel veel hulp uit Noord-Korea komt. Ze hebben al miljoenen granaten gekregen voor de artillerie en ze hebben al tientallen en misschien wel honderden artilleriestukken gekregen uit Noord-Korea. En ondanks dat redt Rusland het nog steeds niet. De economie van Rusland ligt op zijn gat. Er is een groot bedrijf wat landbouwvoertuigen maakt, wat al 3 maanden zijn personeel niet heeft kunnen betalen. En dat personeel is nu gaan staken. Ja, en dat betekent eigenlijk het einde voor dat bedrijf. En het is niet het enige bedrijf. De Russische economie is echt nu in een gigantische crisis gekomen. En er is een moment dat Rusland het dan niet meer vol kan houden. En dat moment komt steeds dichterbij. Maar waar ligt dat dan? Is dat nog in 2025? Is dat pas in 2026? Maar het komt naderbij. En ja, ook Oekraïne heeft een crisis. Want de economie van de Oekraïne is ook volledig op zijn gat komen te liggen. Maar wij kunnen dat vanuit het Westen steunen met geld. Wij kunnen Oekraïne steunen met wapens. Maar het feit is natuurlijk wel zo dat de wapenproductie van Rusland hoger ligt dan de wapenproductie van Europa. Dus zou er een wapenstilstand komen, dan gaat Rusland sterker terugkomen dan dat Europa terugkomt. Want zodra er wapenstilstand is, stoppen wij met de productie van wapens. Zo zijn we nou eenmaal, want ze zijn helemaal gericht op, we willen vrede, we willen handel. En het is niet helemaal onterecht, want het zou ook goed zijn, maar Rusland is anders. En wil je je tegen Rusland wapenen, dan zal je toch zoveel moeten hebben dat Rusland het niet waagt om aan te vallen. Nou, het is wel gebleken dat Rusland dat dus wel waagt en dat doen ze op meerdere manieren. Dus die oorlog met Rusland is voorlopig niet voorbij, tenzij je Rusland echt weet te verslaan. En Oekraïne is bereid om daarvoor te vechten. En als dat het geval is, dan zou dat eigenlijk door het Westen moeten worden aangegrepen als zijnde van oké, dan steunen we jullie daarin, als jullie dat echt willen. En dat willen ze echt, want Oekraïne wil naar het eigen land terug en dat is niet onterecht. Zou je
Rusland belonen door delen van Oekraïne te geven, dan houdt dat dus niet op. En dat is dus wat ik probeer over te brengen, want zo is het. En als het Rusland lukt om delen van Oekraïne te krijgen, dan is dat alleen maar enkele jaren respijt, want daarna gaan ze weer verder. Dan willen ze heel Oekraïne, dan willen ze Moldavië en uiteindelijk willen ze ook Finland, de Baltische Staten, Roemenië, Bulgarije en misschien ook wel Polen hebben. En ja, uiteindelijk dat grote Russische Rijk moet terugkomen. Dat is het doel van het Kremlin. En waar stoppen ze? Nou, ik hoop dat ze stoppen hier in Oekraïne, dat ze gestopt worden en dat dan die ambitie over is. En dat Rusland zo zwaar gehavend uit die strijd komt, dat ze minstens de aankomende tientallen jaren dit niet meer gaan doen. Maar ja, goed, dan moet die strijd wel gevoerd worden. En dat is dus nu even het punt. Voor Rusland is het echt het doel, die terreur, om het Westen te bewegen, om die oorlog te laten stoppen. Wij willen geen extra vluchtelingen uit Oekraïne hebben. We vinden die oorlog zo vreselijk. Maar ik hoop dus echt dat Oekraïne voet bij stuk houdt en zich blijft verzetten tegen de Russen. Oekraïne heeft bij verschillende plekken toch ook al een stukje tegenaanval weten te doen. Maar ja, andere plekken verliezen ze nog steeds grondgebied. Het is helaas niet anders. Maar wat ik al zei, Rusland wint slagen, verliest de oorlog. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit videokanaal. En druk ook op het belletje en dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!